Zal ik wel, maar ja, de vrouw was 52, had een bacterie, is gewoon dood. Ja, ja, dat is ook heel daarom beladen, zeg ik, leven, elke dag genieten en niet achteruit kijken. Gas erop, Jolanda. Ja, jong. Ja, maar zo is het wel. Maar wel voorzichtig rijden dadelijk, hè, naar de bos. Ja, Kees rijdt. Oh, Kees rijdt. In de limo? Of? Nee, limo, kijk, ja. Die limo is een mooi publiciteitsstuk. Ja. Er staat een foto in, dat is voor de cd verkoopbaar. Ik hou daar allemaal niet van, ik hoef het allemaal niet zo. Ik schaam me eigenlijk ooit dat ik eruit stap. Dus ik was ooit tegen Kees. Maar dat hoort wel bij de, het is wel een publiekstunt, een publiciteitsstunt, snap je? Daar gaat het eigenlijk over. Het wordt gezien, dus, hè? Heb je nog wel een privéleven zo? Ja. Als ik niet verzing door de week, dan lig ik op de bank. Dan doe ik televisie kijken. Oh, dat is jouw privéleven? Dan lig ik op de bank? Dat is mijn privéleven, ja. En nog huisdieren of zo, dat je daarmee gaat wandelen? Nee. Paardrijden? Nee. Zo nou weer paardrijden, komt hier nou weer op paardrijden. En leg je nou het Ik zie dat gewoon helemaal voor me. Het Liemt komt, jou, het Liemt nee, komt niet op paardrijden. Ja, Lennershoven, dat is veel erger. Dan komt het toch niet. Daar hebben ze een manege in. Ja, zie je dat nou? Dat wil niet zeggen dat iedereen daar paard rijdt. Nee, maar dat zeg ik ook helemaal niet. Nee. Maar ik probeer jou gewoon een beetje uit te lokken nee. tot... Nee, wat je wilt horen. Ja, nee, ik kijk veel televisie, doe ik wel. En dan kom ik een filmpje. Ik ga veel uit eten, want dat vind ik wel gezellig. Ja. Maar als ik in de weekend, ja, dan moet ik door de week, zonder de weekend, dan moet ik altijd zingen. Ja. Maar ja, door de week zelf, heb ik, en ik ga veel naar de sauna, vind ik ook fijn, dan kom ik helemaal tot rust. Je kunt genieten ook van de stilte dus. Oeh, dat wil ik niet weten, ja. Maar daar ben je dan ook blij mee, als je 3 dagen zong, ben je blij dat je gewoon 3 dagen in mensen ziet. Dat is echt zo. Lekker in een kloffie, hè? Ja. Ja. Ik wou het zeggen, maar ik denk, zeg het maar niet, want dan komen het weer verkeerd, pak je ze weer verkeerd op. Ja, dat krijg ik vast nog wel te horen. Nee. Waar kijk je met veel tevredenheid op terug en waar niet? Waar kijk ik? Toch even terugkijken dan. Met veel tevredenheid. Ik heb nergens geen spijt van. Nee, ik heb een keer een negatief in de publiciteit gehad met de omkoopschandaal. Ja. Dat is niet eerlijk gegaan, maar ja goed. Ik zat in Ibiza, dus ik ben bij Verstek verloren. Daar ben ik voor vrijgesproken, maar ja, dat lees je dan niet in de krant. Net wat we straks over negatieve dingen, maar goed, daar ken ik wel tegen. Maar ja, mijn familie heeft ermee te maken, maar dat is iets van niks. Maar ja, dat blijft toch altijd een beetje, dat is 10 jaar geleden, maar de mensen die het niet mag, hè, dat zijn meestal mensen die mij niet kennen. Ja. Ja, die zullen er nog iets van zeggen. Zo. Dat is de enige negatieve eigenlijk en voor de rest, nee. En het meest positieve? Alles wat ik gedaan heb, dat doe ik met mijn gevoel, komt uit mijn hart. Dus dat kan wel eens verkeerd, ik maak elke dag nog 100 fouten, maar alles wat ik doe, doe ik wel puur fouten uit fouten moeten mogen maken, hè? Ja, maar dat doe ik uit, ja, dat is dan niet kwaadwillig, snap je? Dat je dan wel van leert, hè? Ja, en positieve dingen, ja. Dus dat we gezond mogen blijven. Ja. En dat we nog steeds zijn. Precies. Ja, dat is wel belangrijk. Wat vind je van Omroep Dommeland? Nou, ik moet zeggen, ik vind ze allemaal wel aardig hier binnen. Allemaal? Buiten. Nee, het is keigezellig. Het is keigezellig, toch? Of niet? Ja, toch? Oh. Ja, dat wil ik maar zeggen. Dan wil ik je even nog de mogelijkheid geven om zelf nog iets te zeggen tegen de kijkers en jouw fans. Nou, mijn fans. In die camera, denk ik, hè? Mijn fans moeten maar gewoon kijken op mijn site www.johnb.nl en heel veel naar Dommeland kijken, naar Bingo Hits, zeg ik het goed? Ja, Bingo Hits. Ja, die bloemen moet ik daar toch weer teruggeven. Dan krijg ik, je zei al, met die bloemen, die moet ik daar toch weer teruggeven, die bloemen. Nee. Ja, die worden weer geconserveerd. Maar in ieder geval naar Bingo Hits kijken en zeker naar jou. Want ik vond het heel leuk om hier weer te zijn, Jolanda. Nou, dankjewel. Graag gedaan. Dan krijg jij van mij inderdaad een heel mooi bloemetje. En 3 kusjes, hè? En 3 kusjes. Drie, en ik kom dus meteen even jouw laatste clip aan. Dat is goed. En dat gaat worden Dans tot de morgen. Dat is mijn nieuwe single, dat is mijn nieuwe single. Dans tot de morgen, ja. Mensen. Zaterdagavond en ik voel mij zo alleen. Mijn grote liefde is weg, ik heb niemand meer over.